Zwembaden in Terneuzen nemen maatregelen om lastige jongeren uit België te kunnen weren. Iedereen moet voortaan vooraf reserveren. Mocht het uit de hand lopen, net zoals vorig jaar, dan kunnen we het systeem ook op tijd dichtzetten. En daarmee voorkomen we ook situaties aan het hek. En verder in deze Zeeland nu. Nat weer wordt nu echt een probleem. En door die regen moet ook dit festival opschalen. Goedenavond. Met volle bussen kwamen ze vorig jaar naar de buitenzwembaden in de gemeente Terneuzen. Overlastgevende jongeren uit België. Toen werden er al maatregelen genomen, maar dit jaar wordt er nog een schepje bovenop gedaan. Een gewoon dagkaartje kopen bij de kassa, dat is er vanaf morgen niet meer bij. Zwemmers moeten vooraf reserveren. Een kaartje kopen, dat doen we via de Sportcom-app. Dus die openen we. Ik zou graag 2 kaartjes willen. Die voeg ik toe aan de winkelmand. Ik heb netjes een pdfje gehad in mijn mailbox met daarop de QR-code. En daarmee gaan we zo naar de kassa. Zo, goedemiddag. Even een duik naar het werk. Met het nieuwe reserveringssysteem heeft de gemeente zicht op wie er naar het zwembad komt en hoeveel zwemmers ze kunnen verwachten. Dus we weten nu precies in welk bad hoeveel mensen komen er en hoeveel personeel heb je daar dan voor nodig. En mocht het uit de hand lopen, net zoals vorig jaar, dan kunnen we het systeem ook op tijd dichtzetten. En daarmee voorkomen we ook situaties aan het hek. Want vorig jaar liep het in de buitenzwembaden van Axel en Sas van Gent flink uit de hand. Vooral jongeren uit de regio Brussel zorgden op de ligweides voor overlast. Ze waren met veel en hielden zich niet aan de regels. Zo liepen ze voorbij de kassa zonder te betalen, poepten in de bosjes en lieten bergen afval achter. Natuurlijk, onze eerste taak is toezicht houden op het zwembad, zorgen dat iedereen veilig is. Maar daarnaast hebben we afgelopen tijd ook heel veel problemen gehad op het veld, waardoor daar onze aandacht ook naartoe moest. Er ontstonden opstootjes, onveilige situaties, vooral voor het personeel. En dat is gewoon zonde voor de veiligheid in het zwembad. En het onderling contact met de mensen, dat is toch anders. De gemeente nam vorig jaar al drastische maatregelen, zoals de inzet van beveiligers en een identificatieplicht. Ook waren alleen nog zwemmers uit de gemeente Terneuzen en omliggende gemeentes welkom. Nu mag iedereen weer komen, als ze zich maar vooraf registreren. Denk je dat het gaat helpen? Dat hoop ik wel. Het zou het leukst zijn als het allemaal niet nodig is, maar helaas gaan we eventjes iets anders moeten proberen. Het zal even wennen zijn, maar dan is er weer voor iedereen zwemplezier. Ik heb er wel vertrouwen in. En verslaggever Carlijn, de Splinter staat bij het openluchtzwembad in Axel. Ja, volgens mij niet bepaald zwemweer, maar toch. Hè. Morgen gaan dus die 5 zwembaden in de gemeente Terneuzen weer open, die buitenzwembaden. Maar Carlijn, wat ik me afvraag, wie zijn dan die jongeren die dus in sommige gevallen helemaal vanuit Brussel naar Zeeuws-Vlaanderen komen om hier dan te kunnen zwemmen? Ja, jongeren dus uit België die al geweerd werden bij de buitenzwembaden in België, omdat ze daar al voor overlast zorgden. Nou, die kwamen dus vorige zomer in grote groepen naar de zwembaden hier in de gemeente Terneuzen. Soms in zulke grote groepen dat het personeel hier bijvoorbeeld in Axel overvallen werd, zo net voor sluitingstijd. En dan hielden ze zich dus ook nog eens niet aan de regels. Nou, de gemeente had er weinig grip op, wist ook niet wie die jongeren waren, kon er weinig aan doen. En dus nu dat nieuwe reserveringssysteem weten ze in ieder geval wie, met naam en toenaam, er komt en naar welk zwembad ze toe gaan. Maar naast dat reserveringssysteem zijn er nog meer maatregelen genomen, hè? Dat klopt. Hier in Axel, maar ook in Sas van Gent, Koewacht en Terneuzen hangen er al camera's. Behalve in Zaamslag niet, omdat het daar nog niet nodig is gebleken. Nou, de inzet van beveiligers dus op drukke dagen. En eerst werd er ook nog gesproken over bodycams, die dan lifeguards konden dragen als ze zich onveilig voelden. Maar die maatregel heeft de gemeente voorlopig teruggetrokken, omdat ze denken dat het huidige pakket maatregelen voldoende gaat zijn. Ja, het klinkt allemaal natuurlijk wel heftig, hè, voor een dagje zwembad. Maar nu kun je dus al een plekje reserveren, hè, voor morgen als eerste. Ja, als ik jou zo zie, dan heb ik zomaar het idee dat er niet heel veel gegadigden zijn. Er zijn er al aanmeldingen?
Nee, nog niet. Ik heb de gemeente even bericht vanmiddag. Nou, er heeft nog niemand gereserveerd. Kan inderdaad dus aan het weer liggen, maar misschien ook wel omdat het reserveringssysteem nog niet echt bekend is. Nou, mocht u nog morgen willen zwemmen, dan kan je 12 uur van tevoren nog een kaartje reserveren online. En dan kan je dus nog lekker naar het zwembad gaan als je daar zin in hebt. De gemeente kijkt nog even hoe het allemaal loopt. Misschien dat die tijden nog worden aangepast, dus dat je misschien korter van tevoren nog een kaartje kan kopen. Maar ja, dat het een blijvertje is in ieder geval duidelijk volgens de wethouder. Overlast of niet. Carlijn de Splinter, dankjewel. Dit is het gestrande jacht van een 61-jarige man die een kilometer uit de kust van Westkapelle 1,5 uur in zee heeft rondgedreven nadat hij overboord was geslagen. Het zeiljacht van de man uit Duitsland was door een touw in de motor stilgevallen en toen hij dat probeerde te repareren sloeg hij overboord. Uiteindelijk lukte het hem om zwemmend een kilometer verder bij Westkapelle zelf aan land te komen. Toen was er al een grote zoekactie gestart nadat zijn lege zeiljacht was opgemerkt. In de tijd dat de man in zee ronddobberde werd hij ook nog eens bijna overvaren door een groot schip dat hem niet had opgemerkt. Bezorgde boeren, het is iets van alle tijden, maar dit jaar zijn de percelen wel echt heel erg nat. Als boeren zijn we wel gewend over het weer te klagen, maar dit hebben we ook nog niet veel eerder meegemaakt. Deze afgelopen maand was het weer raak. Het is namelijk de natste mei ooit gemeten. Het is gewoon echt een dramatisch voorjaar. Eigenlijk volstrekt er gewoon een stille rand bij heel veel boeren op dit moment. Op dit perceel zijn de aardappelen laat gepoot. Door de regen zitten ze al 2 weken in de modder, waardoor ze mogelijk verstikken en niet meer boven komen. En dan de aardappelen van dit groenere perceel doen het goed, lijkt het, maar lopen ook gevaar. Want bij vochtig en warm weer floreert de plantenziekte Phytophthora. En die slaat op dit moment ook hard toe. En ja, dat zorgt er gewoon dat mensen gewoon heel veel gewasbescherming moeten toepassen om die aardappelen gezond te houden. En als dat niet lukt, ja, dat betekent dat ze snel ziek worden. En ja, dan kan je op die manier ook een heel perceel verliezen. De ZLTO roept boeren en telers op om de komende tijd extra goed op te letten voor Phytophthora om verspreiding van de ziekte te voorkomen. En de regen zorgt ook voor andere problemen, want het had niet veel gescheeld of muziekfestival Vestrock zou een moddereditie zijn geworden. Het festivalterrein in Huls stond namelijk afgelopen woensdag nog helemaal blank. Toch hebben de organisatoren het in 2 dagen tijd voor elkaar gekregen dat niemand dit weekend natte voeten krijgt. Dit is het geheime wapen. Houtsnippers. Tonnen aan stukjes boom zijn er neergelegd voor de bezoekers. En dat was nodig, want afgelopen woensdag lag het terrein nog grotendeels onder water. Niet alleen vervelend, ook gevaarlijk. Backstage hebben wij de vluchtweg. En dat was gewoon één grote modderpoel. Dus mocht er iets gebeuren, wat je natuurlijk nooit hoopt, maar een calamiteit, dan is de veiligheid in het gedrang. En dat kan natuurlijk echt niet. De snippers hebben veel extra werkuren gekost voor de vrijwilligers. Ook zit het opbouwschema vol, waardoor het leggen van de houtsnippers alleen 's nachts kon. Het is ook weer echt hulde aan iedereen die eraan heeft meegewerkt. Je merkt ook wel dat we dan toch echt wel een familie zijn met z'n allen. De saamhorigheid is er. En dat het zelfs gewoon bijna leuk is om het te doen. Het resultaat mag er zijn. Regelaarzen zijn eigenlijk niet meer nodig en je zou bijna op je witte sneakers kunnen komen. Mensen moeten niet op slippers komen, maar dat zou je denk ik het weer sowieso niet doen. Maar het ziet er natuurlijk anders uit. Het is geen gras, maar het is in ieder geval droog. Vestrock startte vanmiddag en vandaag spelen onder andere nog Douwe Bob en de Koeks. Het festival duurt tot en met zaterdagavond. Volgens het CBS is het aantal Zeeuwen met een WW-uitkering opnieuw gedaald. In maart waren er in Zeeland 1950 mensen met zo'n uitkering. En dat is bijna net zo weinig als het laagste record uit december 2022. Het UWV verwachtte afgelopen februari nog dat het aantal WW-uitkeringen in Zeeland zou gaan stijgen. Maar dat is dus niet gebeurd. Kunstenaar Jan van Münster uit Oost-Soeburg is op 84-jarige leeftijd overleden. Van Münster exposeerde in binnen- en buitenland en won verschillende internationale prijzen. Zijn werk is ook te zien in het Kröller-Müller Museum. Van Münster maakte onder meer beelden van het woordje ik. Die verschenen bijvoorbeeld als granieten banken door heel Nederland. In Zeeland bouwde hij paviljoens in Renesse in de vorm van een plus en een min, waar kunstenaars konden werken.
En later verhuisde hij zelf naar de Watertoren in Oost-Soeburg, waar hij gebouwtjes in de vorm van het woord ik neerzette. De grootste publiekstrekker van het festival Vlissingen Maritiem meerde vanochtend aan in Vlissingen aan de Visserijkade. De Darmlot Zigi uit Polen. Eigenlijk zou het schip aan de Piet Heinkade komen, maar daar zijn zeemijnen uit de oorlog gevonden. Het schip wordt door de Hogere Zeevaartschool van Gdynia gebruikt als opleidingsschip. En aan boord van het schip is dan plaats voor ruim 130 kadetten en een vaste bemanning van 32 personen. En Vlissingen Maritiem is vandaag begonnen en duurt nog het hele weekend. De voetballers van GPC Vlissingen vieren morgen hun 70-jarig bestaan. En wat weinig mensen weten is dat deze Walcherse voetbalclub is opgericht door een paar voetballende postbodes. Want al ver voor de oprichting in 1954 trapten ze, zodra het werk erop zat, graag een balletje. Een kijkje in het bijzondere verleden van GPC Vlissingen met ook een blik op de toekomst. In 1962 ben ik bij de post gekomen. Mijn zwager die werkte ook bij de post. En toen, zodoende, ben ik bij GPC gekomen. Want daarvoor heb ik nooit gevoetbald. Bijna een leven lang GPC Vlissingen voor Rinus Zwemmen. De gepensioneerde postbode had misschien nooit een bal getrapt als GPC Vlissingen er niet was geweest. En andersom geldt dat ook. De voetbalclub was er vermoedelijk nooit gekomen als een paar medewerkers van de PTT in 1949 niet samen een team hadden opgericht. Ik moest aan de post ophalen. Dus we kwamen elkaar tegen. En dan was het... Rinus, vanmiddag gaan we wat schelen hoor. Zoek nog eens een paar man. En later op een gegeven moment is het samen gegaan omdat we te weinig mensen hadden. We moesten toen ook veel werken. Ook op zaterdagmiddag. En s'avonds werken bij de post. Dus ja, daar kom je mensen tekort op een gegeven moment. En daarom bundelen de postbodes in 1954 de krachten met de collega's van de gemeente Vlissingen. De gemeente-postcombinatie is daarmee geboren. Er wordt getraind op de Keersluis. Het voormalig postkantoor De Stenen Beer in Vlissingen is in de beginjaren het onderkomen. GPC groeit daarna uit zijn postbode-tenue. In 1978 wordt het daarom het huidige sportpark gerealiseerd. De club is 70 jaar na de oprichting veel meer dan een vereniging van voetballende postbezorgers. Sinds 1988 ben ik bij GPC gekomen omdat mijn twee zoons bij GPC wouden gaan voetballen. Ik vond het een leuke vereniging, een familievereniging toen al. De familiebanden zijn diep geworteld binnen GPC en voeren zelfs decennia terug. Robin de Pachter speelde net als vader Jan jarenlang in het eerste elftal en zet zich nu nog altijd in voor de club. Ik sta om 7 uur op zaterdag op. Ik sta om 8 uur hier bij de voetbal. Eerst mijn ene zoontje om 8:30. Om 8:45 mijn oudste zoontje. Daarna snel naar huis, een hapje eten, terug en dan met de derde gaan voetballen. En dat is nou typisch GPC, zegt oud-voorzitter Kees van Belzen. Met weemoed denkt hij nog wel eens terug aan het succesvolste GPC aller tijden. Het waren niet betaalde spelers. Het was allemaal op vrijwillige basis. Die zijn allemaal bij elkaar gebleven. En daardoor hebben we 6 jaar met deze gouden richting... hebben we dus 6 jaar eerste klas kunnen voetballen. En dat was voor ons geweldig. De gouden jaren zijn voorbij. GPC speelt tegenwoordig in de 4e klasse. Voormalig topscorer De Pachter hoopt daar verandering in te brengen door de clubtraditie in stand te houden. Kijk, mijn vader Jan De Pachter die heeft dat ook voor mij gedaan vroeger. Die is ook, toen ik als klein jongetje was, heeft hij ook in het jeugdbestuur gezeten. Is ook altijd mijn trainer geweest. Dus ik ben heel de dag hier bezig. Het is de hechte club, zo met elkaar. En het zijn eigenlijk allemaal in hart en nieren echte GPC'ers. Het is vanuit natuurlijk de gemeente postcombinatie voorgekomen. Maar het is echt een familieclub gebleven. En morgenmiddag dan bestaat GPC, dus ja, heel de dag natuurlijk, precies 70 jaar. En dat wordt gevierd met een jubileumfeest. Vanmiddag was er veel bewolking en viel er soms ook wat lichte regen of een regenbui, zoals we zagen bij Carlijn. Toch waren er ook droge perioden waarbij soms ook de zon doorbrak. En die opklaring die zette morgen door. Temperaturen blijven een beetje hetzelfde. En vanaf zondag wordt het regenachtiger. En meer nieuws uit Zeeland op onze site en app en ook op onze socials, zoals Facebook. Daar meer over de mysterieuze verdwijning van verkiezingsposters in Goes van het CDA en de partij NL Plan EU. En tot zover deze Zeeland nu. Morgen dan ben ik er weer. Dan ook weer met het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. En we zouden zeggen voor nu alvast een fijn weekend en tot morgen.